gespeeld. We zijn er nu, nee, we gaan er echt knallen met die mooie nieuwe leren ballen. De eerste avond hebben we in de zaal staan voetballen, dat deden we met veel plezier. Sommigen zijn hard gevallen, maar toch is het gezellig hier. Vandaag hadden we het toernooi, iedereen heeft een beker gehaald. Vooral de bekers waren mooi en niemand heeft gefaald. We hebben nog een rode draad en aan het einde van het kamp is er nog veel waarover kan worden nagepraat. Yo! Yo!